Nederland zit de komende tijd grotendeels op slot. Even niet de kroeg in, sporten of een hapje buiten de deur eten. Dit alles om het coronavirus in te dammen. Om te zien waarom dat nodig is, gaan we naar Zuid-Korea. Daar ging het mis bij patiënt nummer 31, ook wel bekend als de superverspreider. Deze vrouw is lid van de Shinjeonji-kerk, een christelijke sekte. Op 6 februari kwam ze in het ziekenhuis door een klein auto-ongeluk. In de dagen daarna kreeg ze steeds meer symptomen van het COVID-19-virus. Ondanks het advies van doktoren nam ze geen test voor het virus af, omdat ze niet in contact was gekomen met mensen die het virus hadden. In de tussentijd bezocht de vrouw meermaals de kerk. Op de dag dat ze de test niet afnam, ging ze naar een lunchbuffet en de dag erop weer terug naar de kerk. Niet veel later bleken honderden mensen van de kerk en omliggende gebieden besmet te zijn met het virus. Een tweede cluster aan besmettingen wordt gelinkt aan een uitvaart bij een ziekenhuis waar leden van de kerk aanwezig waren. Als de link wordt bevestigd, komt zo'n 60-80% van de besmettingen in het land van één bron. Inmiddels telt Zuid-Korea meer dan 8000 besmette personen. Zo'n situatie kan Nederland niet aan. Volgens de Volkskrant zitten de bedden op de intensive care vol bij 7200 coronabesmettingen in ons land. Daarom nemen we de komende tijd wat meer afstand van elkaar. Dat geeft het virus minder kans om hele groepen mensen te infecteren. Maar zorgt het er ook voor dat minder mensen tegelijk ziek worden, waardoor de zorg het nog aan kan en we geen situatie krijgen zoals met patiënt 31.